Een hele goede middag. Mijn naam is Martijn van Rossum van Digitaal Tiel. Zoals gevraagd is dit een korte film om aan te geven hoe u een bericht kunt toevoegen op WordPress. Nou, we zitten in de omgeving. We staan aan de linkerkant op berichten, alle berichten. En we gaan een nieuw bericht toepassen. Bovenin begint u allereerst met de titel. In dit geval nieuw bericht. Dat typt u gewoon erin met spaties, noem het maar op. Eigenlijk zo min mogelijk proberen om daar speciale tekens, punten, komma's, streepjes, noem het maar op, bij te voegen. Vervolgens ziet u aan de onderkant begin met schrijven of typen om een blok te kiezen. Nou, hier kunt u alle vrije tekst typen die u maar wenst te hebben. En daar kan u uw verhaal kwijt. Dat kan u knippen en plakken uit een Word-omgeving of uit een PDF. Of uit een mailtje. De tekst kan plat één op één doorgezet worden. Waar u altijd rekening mee moet houden is dat in ons geval, wanneer u bij Digitaal Tiel een website koopt, aanschaft, dat eigenlijk wij altijd standaard lettertypes voor u erin zetten. Dus met welk lettertype u ook knipt of plakt, het komt altijd op één dezelfde uniform uitstraling op de website te staan. Uiteraard kunt u ervoor kiezen om hem vet te arceren of om hem schuin te maken. Of u kunt zeggen dat u er een streep onder wil hebben. Alleen dat moet u altijd nog los in het bericht toevoegen. Als u dat zou willen doen, dan markeert u het stukje tekst wat u wenst te hebben, aangepast te hebben. En u drukt bijvoorbeeld op vet of u drukt op cursief om het schuin te krijgen. Wat u ook altijd nog kunt doen in deze, is in een bericht om een afbeelding toe te voegen. U drukt vervolgens op Enter. U komt in een nieuw tekstblok. Volledig weer eigen aanpassingen naar keuze in te zetten. Alles staat weer in hetzelfde lettertype. Aan de rechterkant van het bericht ziet u het plusje. Oftewel, het plusje geeft eigenlijk aan wat u met het bericht wilt doen. Als we daar op klikken, kunnen we een pagina einde gaan maken. We kunnen een galerij, dus we kunnen meerdere foto's invoegen. We kunnen een lijst, we kunnen koppen maken, grote letters, kleine letters. We kunnen eventueel een stukje audio invoegen. Of we kunnen daar een afbeelding toevoegen. Nou, als we op dit moment even een afbeelding toevoegen, dan kan ik drie dingen vragen. Ik kan het uploaden vanaf mijn bestaande computer waar ik op werk. Ik kan het via een mediabibliotheek doen, dus dat zijn eigenlijk alle afbeeldingen die al op de server van de website staan. Of ik kan het invoegen via een URL, oftewel dat is een vooraf gecreëerde link. Kijk daarvoor eventueel op andere filmpjes die wij hebben gemaakt, om uit te leggen hoe je de mediabibliotheek kunt vullen en dat kunt toevoegen aan afbeeldingen. Weer terugkomend op dit ga ik op dit moment even naar de mediabibliotheek. Dus alle afbeeldingen die op dit moment al online staan. Nou, daar kies je de betreffende afbeelding bij. Aan de rechterkant zie je altijd de informatie. Dus je ziet de grootte, de kwaliteit van de foto, hoeveel megapixel of kilobyte dat die is. En eventueel de link, de rechtstreekse link. Die doen we op dit moment even kopiëren, die link. En we drukken vervolgens op selecteren. Dan ziet u dat in het tweede blok daar het logo staat. In dit geval ons logo. Op dit moment, als we op publiceren duwen van het bericht, staat er enkel het logo. Daar kunnen we niks mee. We kunnen er niet op klikken. Helemaal niks. Oftewel, als we willen dat we ergens naartoe gaan, dan komt u in het volgende filmpje uit. En dat is een hyperlink maken voor een afbeelding. Of voor een document. Nou, wat hebben we nu gedaan? We hebben de kop van het bericht, we hebben een stukje vrije tekst en we hebben een afbeelding. Daar laten we het voor deze ronde even bij. We gaan aan de rechterkant staat het blok document. We gaan het dadelijk direct online zetten en het publiceren daarvan mag openbaar, dus iedereen mag het bericht lezen. Vervolgens komen we in de categorieën uit. Welk labeltje wil je aan deze tekst geven?
In dit geval vinden we dat het over een nieuwsitem gaat. Het is weer iets nieuws. En omdat het logo van ons erbij staat, zeggen we dat het over een sponsorvideo gaat. Nou, een stukje verder naar beneden staat er tags. Dat houdt eigenlijk in dat alles wat te maken heeft met een bericht, korte zoekwoorden, dat je dat daar kunt typen. Vergeet daarbij ook niet je eigen website erbij te typen, althans de naam van je website, want ook dat is weer gekoppeld aan dit bericht. Nou, daar kun je nieuws in typen. Het moet allemaal gerelateerd zijn aan het bericht. In dit geval is het digitaal Tiel. Je zit in Tiel, we zitten in Passewaaij, een wijk waar wij zitten, heel erg bekend. We zitten op de website van Voor Anak Anak. Jasri Oost Bali. Dat typt u er allemaal neer. Bali kan nog met een losse zoekterm. Anak is een losse zoekterm. Dan komen we vervolgens uit bij Stichting Anak Anak Oost Bali, want dat is waar de stichting uit bestaat. Nou, bij elk zoekwoordje, bij elke tag, als u die getypt heeft, drukt u op enter, wordt die automatisch neergezet en wij zorgen op de achterkant dat alles geautomatiseerd aan het bericht gekoppeld kan zitten. Vervolgens kunnen we ook nog een uitgelichte afbeelding pakken. Dat is een afbeelding die op de website komt te staan, bovenin bij de titel en de datum. Uiteindelijk zitten we nog bij discussie, de twee vinkjes uitzetten om het overzicht goed te houden, dus allo comments uit, allo pingbacks en trackbacks uit. Bovenin staat er publiceren. We drukken op publiceren en de website vraagt eigenlijk: weet u zeker dat u wilt publiceren? Ja, we weten zeker. Het moet openbaar, dus we drukken op publiceren. Aan de onderzijde is er op dat moment zichtbaar dat het bericht daadwerkelijk gepubliceerd is. En dan zou je nog eventueel de link kunnen kopiëren die wij er altijd inzetten, zodat je dat op social media kunt delen. Want je wil nu eenmaal met je volgers in contact blijven. Vervolgens gaan we op de website kijken. We gaan de website even verversen. Er is een nieuw bericht bijgekomen. En dan ziet u op datum van vandaag, nieuw bericht, alle vrije tekst. Nieuw bericht is de titel van de tekst. U ziet ons logo erin staan en als we vervolgens het bericht aantypen, ziet u dat wij op geen enkele manier op dat logo kunnen klikken. Dat kunnen we in een vervolgvideo eventueel aan u aangeven wat er met dat logo eventueel nog allemaal mogelijk is. In dit geval staat het een beetje door elkaar heen omdat we aan de achterkant van de website zitten, maar u ziet dat het item nieuws en een sponsor is de categorie. En de tekst voor Anak Anak Jasri, Oost Bali, Anak, Bali, Digitaal Tiel, Nieuws, Passewaaij, Tiel, noem het maar op. Daaronder staan de vorige berichten, dus berichten die hiervoor waren, dus mensen kunnen ook heel snel verder kijken. Als u vragen heeft, u weet ons te kunnen bereiken. En eventueel, als u zelf een betreffende vraag heeft, mag u die altijd aan ons stellen via info@digitaaltiel.nl. En wie weet zal de volgende filmtopic over u gaan, over uw vraag. Ik dank u zover voor het kijken en ik wens u een hele fijne dag. Tot ziens bij Digitaal Tiel.